2010, 2015 was de goudprijs, olieprijs wat redelijk goed. Maar het was beter in Suriname omdat de inkomsten redelijk goed waren. In goede tijden hebben we goed gedaan om wat we verdiend hebben te investeren in huizenbouw. Als het bestaat. We hebben ziekenhuizen, we hebben scholen. Ik was ook in 2013 minister. De meeste schoollokalen zijn in 2013, 14 gebouwd. Ik heb een hoge inhaalslag, een hele grote inhaalslag kunnen maken. Laboratoria. Zelfs wat die mannen hebben gemaakt, parasol, en later daar hebben gezet, hebben we voorbereid in 2013, 15. Studiefinanciering hebben we geïntroduceerd voor het eerst. Voorstel je kiest gewoon wat studietoelagen 300 SRF, 300 SF. Om met een systeem naar een NOD. Je kiest via hoger onderwijs, winst naar PTC, naar universiteit. Je krijgt een financiering voor boeken, voor inschrijving, alles. Voor het eerst in de geschiedenis van ons land. We hebben dingen gedaan hoor. Ja. Maar dat was 2010, 2015.